die zallen. Dus jong mama is maar. Dit is echt voor die verrasje. Maar dan is alle prestage. Als to de oer toch heel je kist, dan wist to dat to heel veel best. Dit is echt voor die verrasje. Ha ha ha! Geef hem een slinger! Janne woont uit Amsterdam als eerste onder de beurt. Springt over de vet en rood, bijna uit mijn broek gescheurd. Pieter stellen dat naar meer rente dus verwaai. En Boef was die zei te kommel, mag ik melk nou eens de kaai. Kees kreeg gehelp en is gedisqualificeerd. En de domen heeft het waardevol, maar die weer kreeg bekeerd. Het lukt het wel dat slingerraad van Friesen is bestemd. Want elke nieuw van Boet dan al die dochter een beetje vreemd. Maar dit spul is voor die zallen. Dus jong mama is maar. Dit is echt voor die verrasje. Maar dan is alle prestage. Als to de oer toch heel je kist, dan wist to dat to heel veel best. Dit is echt voor die verrasje. Alle meisken onder de kant die willen meer. Nog een keer onder touwen, misschien is het dan wel clear. Ik zet me al mijn 90, dan viel ik dat ik vleer. Als ik nou losliep en ik wist, ik mat dan droeg ik alleen. Dus ik vleer maar terug en ik leef net